Karepan of Japanse currybrood. Heerlijke broodje, hartig Japanse curry. Paneer, gefrituurd, knapperig, gebraand is. Fantastisch. Karepan of currybun. Geraspe uien, geraspe knoflook, olie, gehakt, wortel, gekokte aardappeltjes, Japanse curry, 2 blokjes, 2 extra erbij, water erbij, 3 sojasaus erbij, poeder, goed door, en dan zet je opzij. Witte brood, ongeveer 1 eetlepel of 2 eetlepel, dichtmaken. Maak een geklopte eieren. Dus in een geklopte ei. Maar niet meer. We gaan zo bakken. Af en toe draaien. Bak totdat het goudbruin gekleurd. Eet smakelijk. Enak.